Wil jij korte of lange handschoenen? Ja, maakt me niet uit. Terwijl, even kijken. Maar misschien dat lange wel fijn is, hè? Ja. Ik ga terug naar de vispassage bij de stuw waar we gisteren ook waren. Ja, er zit heel veel vis in deze tijd in. Het is niet zozeer de trektijd van vissen op dit moment, en dat is meer in het voorjaar. Maar je ziet toch dat heel veel vissen, door die hele hoge watertemperatuur, toch de plekken zoeken waar het water nog een beetje stroomt, een beetje in beweging is. En dat is een soort van overzomeringsplek gaan gebruiken. En dan gaan ze daarheen. Gaan ze daarheen? Ja. Matthijs gaat elektrovissen. Een elektromagnetisch veld trekt vissen aan en verdooft ze kortstondig. En hoe ver gaat het krachtenveld dan? Ook zo naar de overkant? Een paar meter om de pool, om het net heen. Daar komt al vis. Kijk, hier. Oh ja, ja. Oh ja. Kijk, een mooie vangst al. Ja, het is echt een jonge meerval. Europese meerval, dus wel inheemse soort. En hoe groot kunnen die worden? Nou ja, flink. Ja, dit is echt een baby. Ja, ze worden inmiddels al wel groter gevangen, ook hier op Douwe IJssel. Echt waar? 2,20 meter, 2,30 meter. Ja. Jongen, dus langer dan ik. Ja. Goh. En wat zegt dat hier, een meerval? Nou, dat kijk, meerval houdt van veel beschutting. In de eerste plaats voedsel. Het is echt een roofvis. Dus er moet voldoende ander voedsel, andere vissen zijn. Maar ook veel beschutting, zoals hier die waterplanten, waar die onder kan schuilen. Ja. Grote baars. Ja, en een blankvoorn. Want gebruiken we vissen dit nou om zowel omhoog te kunnen, zeg maar richting Duitsland, maar ook weer terug? Ook terug, zeker. Alhoewel een deel van de vis zich ongetwijfeld ook bij hoger afvoer gewoon over de stuw zal laten vallen. Bijvoorbeeld een paling die naar de zee wil trekken. Nou, die gaat in één klap in een aantal dagen de Oude IJssel door. En die zal over de stuwen heen gaan. Maar een deel van de vis zal ook voor deze route kiezen, stroomafwaarts. We hebben ondertussen zo'n 1500 van dit soort vispassages in ons land. Voor veel soorten onmisbaar voor de voortplanting. Dit lijkt heel succesvol, want we vangen heel veel vis. En niet eens in de tijd dat je echt veel vis verwacht. Dus dat is eigenlijk wel een nieuw inzicht, dat die vissen ook in het najaar gebruik maken van vispassages. Maar dan meer om op te groeien en de zomer te overzomeren. Ja. Maar in de trektijd, dus het vroege voorjaar, maart, april, werken ze ook goed. Dat laten we in Doesburg ook wel zien, dat er echt hele grote hoeveelheden vis doorheen gaan. Ja. Waaronder ook leuke soorten. En die Oude IJssel, hoe zou je die nu omschrijven? Wat hebben we daar, een snoek? Wat een beest. Ja, en dat is dan nog maar voor een snoek, is dat nog maar... Ja, dit is een jonkie. Ja, die kunnen wel een meter worden. Nou, misschien moeten we het cuvet er eens bij pakken. Ja, zal ik die eens even halen? Ja. Wat hebben we hier? Een jonge winde en een blankvoorn. En ze lijken erg op elkaar. Nou. Oh, maar ik zie er even een oranje oog en de andere een gelig oog. Ja, een gelig oog met een vlekje er een beetje in. En de blankvoorn heeft ook wel rode vinnen. Terwijl de vinnen dat veel minder heeft. Zeker in zijn staartvin, die is grijzig. Dit is wel een geweldig beest, hè? Ja, hè? Een mens heeft van een meerval niks te duchten. Nee. Maar goed, watervogels, eenden, meerkoeten wel. Ja, die hapt hij zo weg? Ja, die hapt hij weg. Ja. Ja. Het is echt een rover. Het is echt een rover, ja. Maar wel een opportunist. Hij eet wat voorbij komt en wat in zijn bek past. Dit is een pos. Ook een baarsachtige. En je herkent ze aan de rugvin. Ja, de baars heeft dat. Zo'n scherpe, stekelige rugvin. En de pos heeft het ook. Dus dat maakt ze tot baarsachtige. Er is veel gebeurd in de Oude IJssel. Het water is schoner. We hebben de stapstenen gezien die zijn aangelegd. En er zijn in totaal 7 vispassages. En draagt het nou ook bij aan een betere visstand? Ja, dat denk ik wel. Vinden jullie steeds meer vis? Of? Ja, we vinden meer soorten. Wel minder kilo's. Dus de hoeveelheid voedingsstoffen in het water nemen wel af door steeds betere zuivering. Dus minder hele grote vis, minder dikke brasem bijvoorbeeld. Ja. Maar wel meer soorten. En is dat dan goed? Nou ja, in de jaren 70, 80 zat er nog best wel heel veel voedingsstoffen in het water. Waar een aantal soorten van profiteerden. Brasem, karper.
soms blankvoorn. En voedingsstoffen, dat waren dan meststoffen Ja, van het land? Meststoffen, ja. Ja. Nitraat, fosfaat. Onnatuurlijke stoffen? Ja. Ja, ook door de zuiveringen, de rioolwaterzuiveringen die nog niet heel goed functioneerden. En sommige dat is steeds vissen beter geworden. werden daar gewoon heel erg groot van? Ja, heel groot. Heel weinig soorten. 3, 4 soorten in de hele Oude IJssel. Maar wel heel veel. Dus dat soort stoffen hebben onder water net zo'n nadelig effect als erboven. Namelijk minder soorten dieren. Dat is nu gelukkig een stuk beter. Kijk, wat zit er nog in de bak? Nou, een mooie snoek. Nou, hij is een Heel mooie erg snoek. mooi. Dikke Ja. buik. Dus die heeft net gegeten. Ja, laat die maar lekker gaan.